Shalom. Shalom. Goedemorgen. Morgen. U bent aanwezig. Halleluja. Hoe gaat het met u? Goed. Amen. Goed? Ja? Met mij ook. God is goed, amen. Amen. Ik ben blij en ik ben dankbaar dat we hier weer deze ochtend mogen staan. Ik ben blij om jullie gezichten weer hier te mogen zien. En ja, deze week en deze ochtend moet ik zeggen dat ik Gods liefde zo heb ervaren in de zin van heel veel rust. En ik hoop dat ik dat ook met jullie mag delen deze ochtend. In de week dat ik altijd moet worship leaden, dan moet je je liedjes voorbereiden en dat soort dingen. En dan heb ik het met Renski over en Renski zei, deze week wil ik graag gitaar spelen in plaats van op de keys. Een beetje een akoestische setting, even wat anders. En het raakte meteen mijn hart van, dat geluid ook een hele andere sfeer kan brengen. Weet je, als we een hele erge drum hebben, weet je wel, een elektrische gitaar, dan is dat weer heel anders. Dan geeft het ook kracht, maar dan is het echt powerful op een andere manier. Maar wanneer je dan in die stille tijd komt en in die rust van God, dan is dat zo krachtig, zo powerful, weer op een andere manier dan hem. En dat ik dacht, ja, ik hou van Jezus. En ik denk dat u dat ook heeft van Heer, ik hou van u. En ik denk dat het misschien hetzelfde is wat ik misschien met mijn kinderen heb. Dat ik dan in de ochtend ga ze naar school, love you, weet je wel, love you, zo. Maar soms heb je ook van die momenten dat je iemand echt meepakt en zegt, zo, ik hou zoveel van jou. Ik hou zoveel van u. Weet je, dat kan. Dat het mogelijk is om te zeggen tegen de persoon die nu er is, aanwezig is. Wanneer ik naar mijn vader toe ga en een knuffel en zeg, oh God, ik hou van u. Weet je, dat we die momenten ook moeten hebben. Natuurlijk, doei man, doei pap, love you. Dat zit er ook in. En misschien bent u helemaal niet zo, hoe noem je dat, zo affectionate. En zeg je dat vaak. En een andere familie zegt dat juist wel weer heel vaak. Maar dat we het uitspreken. En dat wanneer we in onze kamer komen, of in dit geval nu, hier met elkaar gezamenlijk mogen komen en zeggen, ja Heer, ik hou zoveel van u. En dat we beseffen hoe goed Hij is. Tuurlijk weten hoe groot Hij is, tuurlijk weten hoe krachtig Hij is. Maar dat het moment van besef en de rust en ja, die buitengewone rust dat nergens anders te ervaren is. Amen. Soms zijn we zo vermoeid met de dagelijkse dingen in het leven. Of dan ben ik bezig met die was. Altijd maar weer die was. Ik heb 4 kinderen, allemaal sporten en weet ik het allemaal. Zoveel was. En dat je dan soms gewoon er gestrest van raakt. Weet je wel? Het houdt niet op. En dat wanneer ik gewoon aan het vouwen ben en zeg, ja Heer, ik mag je doen. Ik heb een huis vol kinderen. Amen. Dat we het om mogen dragen en draaien en rust mogen vinden in zulke momenten. God is zo goed aan mij. Dat Hij zegt dat wij zijn vriend zijn. Dat is toch een bijzonder iets. Is er een andere God die zegt, oh jij bent mijn vriend? Nee. De goden die er bestaan, die goden die zich God noemen, die voelen zich superieur. Groter dan, weet je wel. We zijn niet hetzelfde. En natuurlijk, onze God is soeverein en groot. Maar Hij is ook onze vader en onze vriend. Dus deze ochtend wil ik jullie vragen om jezelf weer volledig over te geven naar de eerste liefde. Als ik denk van die eerste keer dat ik God heb ervaren, dat ik de Heilige Geest heb ervaren, dat we dat moment weer terug kunnen brengen en zeggen, wauw Heer. Dat we nog niks van hem weten, maar die liefde ervaren. Ik wil jullie vragen om met mij op te staan en in gebed te gaan. Dank u wel, Abba Vader, dat u hier deze ochtend met ons bent. Dank u wel voor de rust, voor de vrede, voor de blijdschap, Abba Vader. In welke situatie we ons ook bevinden, Abba Vader, dat we ons gedragen voelen, Abba Jezus.
Dat we weten hoe krachtig en hoe groot u bent, o Heer. Maar dat we ook weten dat u heel dicht bij ons bent, o Heer. Dat we een vriend van u mogen zijn, o Heer. Dat we ja zeggen. Ja, ik wil, Abba Vader. Ik wil weer met u zijn, o Heer. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Halleluja. Amen. Dat is goed. Who am I? I am a friend of God. Amen.
Geef elkaar even een high five en zeg, I am a friend of God. Halleluja, halleluja. I am a friend of God. Wauw. Wauw, dank u wel, Abba Vader. Dat u ons uw vriend mag noemen, Odie. Dat u dat doet, Odie Jezus. Dat u zo dichtbij bent, Odie. Dank u, Jezus. Jezus, ik hou van u. Meer dan de sterren van de hemel. Meer dan het water van de zee. Meer dan ik nu zeggen kan. Jezus, ik hou van u. Meer dan de sterren van de hemel. Meer dan het water van de zee. Meer dan ik nu zeggen kan. Halleluja, Adonai. Halleluja, Adonai. Halleluja, Adonai. Sterren van de hemel, meer dan het water van de zee, meer dan ik nu zeggen kan. Jezus, ik hou van u, meer dan de sterren van de hemel, meer dan het water van de zee, meer dan ik nu zeggen kan.
als ik heel dicht bij u ben. Mijn hart en mijn gedachten worden warm als ik beweeg. Vader, u bent goed, u bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot, u bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, u bent goed. Vader, u bent goed. U bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, u bent goed, u bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot, u bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Op elk moment van mijn leven, bij dag en bij nacht, wil ik uw woorden lezen en dragen in mijn hart. In de stormen van mijn leven, in de regen, in de kou, wil ik schuilen in uw vrede, wil ik rusten in uw trouw. Vader, u bent goed, u bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot, u bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, u bent goed. Vader, u bent goed, u bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot, u bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Dank u, Jezus. Dank u wel, Abba Vader, dat we zo dicht bij u mogen zijn, o Heer. Dat we zo dicht bij u mogen zijn, o Heer. Amen. Dat u hier aanwezig bent, dat wij uw liefde mogen ervaren. Heer, we hebben het verlangen om steeds dichter tot u te komen, Heer. We zijn hongerig en dorstig naar u, Abba Vader. Amen. Oh, Abba Vader, vul dit huis met uw glorie, Heer. Vul dit huis met uw geest, o Heer Jezus. Halleluja, halleluja, halleluja. Yes, Jesus, yes, Jesus. Dekat padamu, itu rinduku. Setiap kataku, kau pun menunggu. Tak kusangka ku temukan satu
Your fresh anointing, Jesus. Your fresh anointing, oh Lord. Your fresh anointing, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Praise Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Oh, mijn Vader. We zijn dorstig naar u, o Heer, hongerig naar u, o mijn Vader, op zoek naar u, o Heer. Heer, deze ochtend staan we om ons volledig over te geven aan u, Heer. Om u volledig te vertrouwen, o Heer. I give myself away. Give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Here I am, and here I stand. Lord, my life is in your hands. Lord, I'm longing to see your desires revealed in me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Take my heart, take my life as a living sacrifice. All my dreams, all my plans, Lord, I place them in your hands. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. Yes, it's not my own. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. I give myself away. I give myself away
Dat wij ons weer over mogen geven volledig aan u, Heer. Amen. Oh, halleluja, halleluja. We ervaren uw geest, uw liefde, uw rust, o Heer. Laat uw wil geschieden, o Vader, op deze plaats. Take over, Jesus. Take over, Holy Spirit. Take over, Holy Spirit. Let's pray to Him. Laten we bidden tot Hem. Zeg wat u wil zeggen. Give myself away so you can use me. I give myself away, Lord. We give our love to you, Lord.
belong. I give myself to you. My life is not my own, to you I belong. I give myself to you. So my life is not my own. Life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. I give myself to you. Give myself away, so you can surrender. I give myself away, give myself away, so you can use me. Give myself away. Give myself away, so you can use me. Tuhan, kami mengingat firman-Mu. Bagaimana waktu seorang perempuan Samaria Toen een Samaritaanse vrouw. Engkau mendatangi dia, Tuhan. U ging naar haar toe weer. Dia berbincang-bincang dengan perempuan Samaria ini U heeft met haar gepraat weer. karena kasih-Mu, Tuhan. Door uw liefde. Engkau mengetahui keadaan seorang perempuan Samaria ini, Tuhan. U wist van haar toestand, deze Samaritaanse vrouw. Waktu perempuan Samaritan ini berbincang-bincang dengan Engkau, Toen deze Samaritaanse vrouw met u ging dia praten, menyerahkan seluruh kehidupannya kepadamu, Tuhan. heeft zij haar hele leven aan u gegeven, Heer. Pada waktu dia menyerahkan seluruh kehidupannya, Toen zij haar hele leven aan u heeft gegeven, dia Heer. merasakan kebebasan dari ikatan-ikatan iblis. Voelt zij de bevrijding van alle boze. Pada waktu itu juga dia menjadi saksi di Samaria. Toen werd ze ook een getuige in Samaria. Kami percaya firman-Mu dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Uw woord vroeger, nu en in de toekomst. Bukan hanya untuk wanita dari Samaria itu, Niet alleen maar voor deze Samaritaanse tapi Engkau vrouw. pasti pakai kami juga. Maar u zult ons ook gebruiken. Terima kasih Bapak Dank u wel, Vader. untuk hari yang indah ini. Voor deze mooie dag. Hari yang Kau jadikan, Tuhan. Een dag die van u is. Kami mengingat akan kasih-Mu, Bapak. Wij denken aan uw liefde. Sing about His love. Sing about His goodness. Sing about His love. Namanya apa sih? For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love.
kasih-Mu yang begitu besar. Dank u wel, Heer, voor uw grote liefde. Kau selalu mengasihi kami. U heeft ons altijd lief. Pada waktu kami tidak mengasihi Engkau, Toen wij u niet lief hebben, Engkau tetap mengasihi kami Tuhan. heeft u ons altijd nog lief. Terima kasih untuk anugerah-Mu yang besar dalam Dank u kehidupan wel voor kami. uw grote genade in ons leven. Hari demi hari kami rasakan kasih-Mu. Dag in dag uit voelen we uw liefde. Hari demi hari kami rasakan perlindungan-Mu yang sempurna di dalam kehidupan kami Tuhan. Dag in dag uit voelen wij uw bescherming. Terima uw kasih, volmaakte Bapa. bescherming. Dank u wel, Vader. Dan itu kami bawa anak-anak kami kepadamu, We brengen onze kinderen naar u toe, sehingga Engkau memakai mereka Tuhan. zodat u ze kunt gaan gebruiken. Kami tahu Tuhan, Wij weten, Heer, keadaannya sekarang op dit moment hoe ze zijn. Engkau belum memakai mereka. U gebruikt hen nog, Tapi yang kami percaya kepadamu Tuhan, maar wat wij geloven, Heer. Engkau mempunyai rancangan yang indah kepada mereka. Een hele mooie plan heeft voor Dan alles dari itu leven. kami klaim di dalam nama Tuhan Yesus Daarom claimen we dat Kristus, in de naam van Jezus Christus. rancangan-rancangan-Mu yang indah Al die mooie plannen voor ons. kepada anak-anak kami ini Tuhan Naar onze akan kinderen. terjadi Tuhan Dat zal dus pada waktumu. op uw tijd. Dan Engkau akan memakai mereka sebagai worship leader. U zal hen gebruiken als worshipleader. Engkau memakai mereka untuk mengabarkan Injil-Mu U Tuhan, zal ze gebruiken om uw woord te gaan. sehingga mereka boleh pergi kemanapun juga Dat ze ook waar mengabarkan kasih-Mu, om uw liefde te gaan. kebenaran-Mu Tuhan. Om uw waarheid te Ini doa vertellen. kami kepadamu Tuhan. Dit is ons gebed Di naar dalam u. nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van Jezus kami Christus. berdua mengucap syukur. Gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dankjewel. Selamat duduk saudara. Tos dulu sebelah kiri kanan. Tos. Lees. Tos. Lees. Ada sukacita, amin. Is er blijdschap? Saudara-saudara percaya bahwa Tuhan akan memakai saudara-saudara. Amin. Broeders en zusters, geloven jullie dat jullie gebruikt zullen worden door onze Heer? Tuhan mencari orang-orang yang terbuka, De Heer zoekt mensen die open zijn. bukan orang-orang yang perfect, Geen perfecte mensen. bukan orang-orang yang sempurna, Dus geen volmaakte mensen. tetapi Tuhan mau memakai orang-orang yang terbuka di hadapan Tuhan. Maar Hij gebruikt degenen die open zijn voor Hem. Saudara-saudara, kalau saudara-saudara ke Google www.jesusred. Als u naar de Google gaat en zoekt op www.jezusred. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Kiss for Jesus. Ja. Masalah apapun juga kiss for Jesus, saudara-saudara. Wat voor probleem je ook op hebt, dan kies voor Jezus. Tema pagi hari ini adalah kasih-Nya yang membebaskan kita. Het thema voor vandaag is zijn liefde die ons bevrijdt. Tadi waktu kita nyanyi, Toen we zo even gingen zingen, I give myself away. ik geef mezelf weg. Tema yang hari ini tepat dengan lagunya, saudara-saudara. Het thema van vandaag is precies net als het lied wat we gezongen Apa yang hebben. saya sedikit telah bicarakan tentang mengenai wanita Samaria. Ik heb al even gesproken over deze Samaritaanse vrouw. Pada waktu dia memberikan seluruh kehidupannya, Toen zij haar hele leven gaf, dia menjadi perempuan yang pertama was zij de eerste vrouw menjadi saksi Tuhan di Samaria. die dus getuige was van de Heer in Samaria. Nanti kita akan baca di Yohanes 4 ayat 1 sampai 18. We kunnen gaan lezen in Johannes 4, vers 1 tot Tapi 8. sebelum kita baca, Maar voordat we gaan lezen, coba kita lihat kiri kanan, saudara. even links en rechts kijken, broers en zusters. Kamu cantik, Jullie zijn mooi, kamu baik, je bent goed. kamu diciptakan oleh Tuhan. Jullie zijn door God geschapen. Pasti yang terbaik kau diciptakan sama Tuhan. En dat is zeker de allerbeste wat God gedaan heeft. Walaupun mata kita sedikit belok, Ondanks dat onze ogen niet zo goed zijn, tetap kita ciptaan Tuhan. Amin. maar wij blijven de schepsels van onze Heer. Haleluya. Halleluja. Dan hari-hari ini saudara-saudara, En deze dagen, broeders en zusters, dari dulu dikatakan bahwa Tuhan Yesus mau datang. vanaf vroeger werd gezegd dat de Heer Jezus zal komen. Tuhan Yesus mau datang.
De Heer Jezus zal komen. Sampai sekarang juga saya katakan Tuhan Yesus akan datang, saudara-saudara. Tot nu toe zeg ik ook, Heer Jezus zal komen, broeders en Amin, zusters. saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Nah, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, Broeders en zusters, geliefde van onze Jezus. bahwa hari-hari ini adalah Deze dagen hari-hari yang menjadi lebih tidak baik lagi. zijn het eigenlijk slechtere dagen. Tetapi Maar kita anak-anak Tuhan wij, de kinderen van de Heer, pasti dipisahkan oleh Tuhan. wij zijn dus apart gehouden door onze Heer. Karena Tuhan kontrol dunia ini, Want de saudara-saudara. Heer gaat de wereld controleren. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders. Bahwa Dia yang menciptakan Hij heeft ons dus geschapen dan Dia yang mengontrol kita. Amin. en Hij controleert ons. Kita hidup di dunia yang tidak sempurna. Wij leven in een onvolmaakte wereld. Setiap hari kita melihat dan mendengar berita tentang yang kejahatan, Iedere dag horen we over slechte dingen van de wereld. kekerasan, Harde dingen, vervelende dingen, ya, dan geweld penipuan, en Bedrog. Ja, bedrog. ketidakadilan, En ook dingen die dus niet eerlijk zijn. dan berbagai bentuk kejahatan. En allerlei soorten geweld. Namun firman Tuhan mengingatkan kita. Maar het woord van de Heer die laat ons herinneren. Dan saya percaya pada waktu kita ada relasi dengan Tuhan, En ik geloof, als wij een relatie hebben met onze Heer, Roh Kudus selalu mengingatkan kita. de Heilige Geest die zal ons altijd eraan denken. Walaupun kita hidup di dalam dunia yang penuh dengan kejahatan, Ondanks dat we in deze slechte wereld wonen, puji Tuhan bahwa kita hidup di dalam dunia ini penuh kejahatan. prijs de Heer dat we hier in deze slechte wereld wonen. Kenapa saya katakan puji Tuhan, saudara-saudara? Waarom zeg ik prijs de Heer, broeders en Jadi zusters? kita lebih dekat lagi kepada Tuhan. Zodat we dus dichter bij onze Heer kunnen Kalau komen. kita hidup dengan dunia yang santai-santai, Als wij in een wereld leven die eigenlijk, waar alles in orde is, yang tidak penuh dengan kekacauan, en gewoon een rustige wereld leven, saudara-saudara nggak perlu relasi dengan Tuhan, saya rasa. hebben wij dus allemaal geen relatie nodig met onze Heer. Karena apa? Waarom? Karena semuanya sudah baik. Omdat alles al goed is. Benar? Ja. Tapi nanti, Maar straks, waktu kita di surga, als wij in de hemel zijn, udah nggak ada Bible lagi, saudara-saudara. hebben we geen Bijbel meer nodig. Benar. Broeders en zusters. Kita hanya, pekerjaan kita cuma hanya menyembah Tuhan, memuji Tuhan. Onze taak is alleen maar om Hem te aanbidden. Amin. Amen. Dan dari itu, En daarom, pada waktu kita hidup di dunia ini dengan penuh dengan kejahatan, als wij hier op de wereld leven die vol met geweld is, janganlah kamu kalah terhadap kejahatan. dat wij dus niet mogen verliezen van dit geweld. Artinya, Met andere woorden, meskipun dunia ini jahat, ondanks dat de wereld slecht is, kita dipanggil untuk tetap hidup benar dan kudus. Amin. wij zijn geroepen om toch de waarheid te gaan doen en ook heilig te gaan leven. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Mari zusters. kita baca Yohanes 4 ayat 1 sampai 18. We gaan lezen van Johannes 4, vers 1 tot 18. Vers 1. De Heer Jezus hoorde dat de Fariseeërs. Is, ja, is het? Nee, dat is toch niet deze hier? Ja. Dat de Farizeeën hadden gehoord dat hij meer leerlingen maakte en doopte dan Johannes. Vers 2. Jezus doopte overigens niet zelf, maar zijn leerlingen deden dat. Balik lagi. We gaan weer terug. Ketika Tuhan Yesus mengetahui, de Heer Jezus hoorde dat de Fariseërs hadden gehoord dat hij meer leerlingen maakte en doopte dan Yohanes. Ketika Tuhan Yesus mengetahui bahwa orang-orang Farisi telah mendengar, orang-orang Farisi telah mendengar bahwa Tuhan Yesus lebih banyak membaptis daripada Yohanes. Tapi kalau kita baca di sini ayat yang kedua, meskipun Yesus sendiri tidak membaptis,
Maar als we dus vers 2 gaan lezen, dat Jezus zelf niet dus gaat dopen. Meskipun Yesus sendiri tidak membaptis, melainkan murid-muridnya. Maar zijn leerlingen deden dat. Dengan kata-kata ini saudara-saudara, Met deze woorden, broeders en zusters. Tuhan mengetahui bahwa orang-orang Farisi, De Heer wist dat de fariseërs, dia telah mendengar die hebben gehoord bahwa Yesus Kristus membaptis murid-muridnya lebih banyak daripada Yohanes. dat zijn leerlingen meer hebben gedoopt dan Johannes. Pertanyaannya, De vraag betul apa tidak? is het waar of niet? Bahwa Tuhan Yesus lebih banyak membaptis daripada Yohanes? Dat de Heer Jezus meer heeft gedoopt dan Johannes. Tentu tidak. Het is niet het geval. Tuhan Yesus tidak membaptis. De Heer Jezus heeft Benar. niet zelf gedoopt. Ja. Tetapi Maar orang-orang Farisi, Maar deze fariseërs, dia mendengar bahwa Yesus yang lebih banyak die hebben membaptis. gehoord dat Jezus meer heeft gedoopt. Dan saya percaya En ik geloof orang-orang Farisi itu dia membicarakan dengan orang-orang lain di sana. dat de fariseërs ook met andere mensen erover hebben gehad. Untuk apa? Waarvoor? Membicarakan yang tidak benar. Om een leugen te gaan verzinnen. Dunia ini dalam kejahatan. Deze wereld is vol met slechte Begitu dingen. banyak dibungkus dengan kejahatan. Er is zoveel die omringd wordt met dit geweld. Benar saudara-saudara? Is het waar? Karena kita hidup di dalam dunia yang jahat ini. Omdat wij in een slechte wereld wonen. Itu saya bilang puji Tuhan bahwa kita hidup di dalam dunia yang jahat En ini. daarom zeg ik prijs Heer dat we in deze slechte wereld Sehingga wonen. kita afhankelijk sama Tuhan. Zodat we dus meer afhankelijk zijn van onze Sehingga Heer. kita baca firman terus setiap Zodat hari. we iedere dag ook het woord gaan Kita lezen. merenungkan. Wij gaan erover nadenken. Sehingga Zodat perbuatan-perbuatan jahat itu tidak intimidasi kita punya pikiran. die slechte dingen niet in ons gedachten dus inkomen. Zodat we niet geïntimideerd worden. Ayat yang ketiga. Vers 3. Daarom verliet hij Judea en ging terug naar Galilea. Vers 4. Hij moest door Samaria. Vers 5. En kwam in de stad Sychar in Samaria. Deze stad lag vlakbij het stuk land dat Jacob aan Jozef had gegeven. Pada waktu saya baca ini saudara-saudara, Toen ik dit las, broeders en saya zusters, bertanya, vroeg ik me af. Tuhan kenapa engkau pergi? Waarom ging u weg, Heer? Kenapa engkau tidak bersama-sama dengan orang Farisi itu? Waarom ben je niet bij de fariseërs gebleven? Mendiskusikan Waarom ging je niet in mengenai discussie tentang met hen kebenaran. over de waarheid? Kenapa engkau pergi? Waarom ging je weg? Itu pertanyaan pada waktu saya waktu baca firman ini. Dat was mijn vraag toen ik dit woord las. Tiba-tiba apa yang Tuhan kasih ingat saya? Plotseling, de Heer zei tegen mij, Dari Markus, Matius, Lukas, vanaf Markus, Mattheus en Lucas, Tuhan telah memberikan kebaikannya kepada murid-muridnya. de Heer heeft dus zijn goedheid gegeven aan zijn Tuhan discipelen. sudah memperlihatkan bahwa kuasanya. Amin. De Heer heeft zijn macht ook al laten zien. Tuhan tidak mau orang kita diikat oleh agamawi. De Heer wil niet dat wij gebonden zijn door het geloof. Dan saya percaya bahwa orang-orang Farisi ini juga mendengar. En ik geloof ook dat deze fariseërs allemaal hebben gehoord. Tetapi pada waktu dia mendengar, Maar toen ze dat hoorden, dia tegen. waren ze tegen. Dari itu, waktu saya bertanya kepada Tuhan, kenapa Tuhan kau pergi? Toen ik me afvroeg waarom u wegging, Heer. Karena Tuhan sudah tahu mereka. Want de Heer kent hun. Dan saya mau kasih bicara di sini. Wat ik hier erover wil hebben. Kita bisa mengetahui dengan teman-teman kita. Wij kunnen van onze vrienden weten. Pada waktu kita bicara dengan teman-teman kita, Als wij praten met onze vrienden. ataukah koleha kita, Of onze collega's. dimanapun juga, Waar we ook zijn. kalau pembicaraan yang tidak membangun, Als het een gesprek is die niet op gaat bouwen. lebih bagus saudara pergi. Het is beter om weg te gaan. Tetapi kalau Tuhan katakan tetap kau tinggal di sana, Maar als de Heer zegt blijf daar. kau bicarakan tentang kasihku, U praat over mijn kau liefde. bicarakan tentang kuasaku, U praat over mijn macht. saudara tetap di sana.
dan moet je daarop blijven. Tetapi pada waktu saudara-saudara tidak ada suara dari Tuhan, lebih bagus saudara pergi. Maar als je de stem van de Heer niet hoort, het is beter om dan weg te Kalau gaan. saudara tidak pergi, akhirnya saudara akan berdiskusi. Als je dus niet weggaat, zul je in Mungkin discussie gaan keributan yang geraken. terjadi Uiteindelijk is er misschien een kleine ruzie. menyakiti hati saudara. Iemand die gaat jou dus vervelende dingen zeggen. Bukan kita pergi karena kita takut, Wij gaan niet weg omdat wij bang tapi zijn. Tuhan Yesus katakan, ia meninggalkan Yudea dan kembali lagi ke Galilea. Maar de Heer zegt van hij verliet Judea en ging terug naar Galilea. Ayat yang ke-6. Vers 6. En daar was ook de bron van Jacob. Jezus was moe van het lopen en rustte uit bij de bron. Dat was omstreeks 12 uur 's middags. Vers 7. Er kwam een Samaritaanse vrouw water putten. Jezus vroeg of zij hem wat te drinken wilde geven. Vers 8. Hij was op dat moment alleen omdat zijn leerlingen naar de stad waren om eten te kopen. Vers 9. Dat begrijp ik niet, zei de vrouw verbaasd. Ik ben een Samaritaanse en u bent een Jood. Welke Jood vraagt een Samaritaanse nu iets te drinken? Want Joden gaan niet met Samaritanen om. 10. Vers 10. Als u wist wat God geeft en wie ik ben, die u om water heeft gevraagd, antwoordde Jezus, dan zou u mij om water hebben gevraagd en ik zou u levend water hebben gegeven. Vers 11. Maar Heere, zei zij, u hebt geen kruiken en de put is diep. Waar haalt u dat levende water dan vandaan? Vers 12. Bent u dan meer dan onze stamvader Jacob? Hij heeft deze put gegraven. En zijn zoons, zijn vee en hij zelf hebben er water uit gedronken. Vers 13. Jezus antwoordde, wie van het water uit deze put drinkt, krijgt weer rust. Vers Ayat 14. yang 14. Maar wie van het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Dat water zal in hem als een fontein worden, waaruit eeuwig leven voortkomt. Vers 15. De vrouw zei, Heere, geef mij van dat water, dan zal ik nooit meer dorst krijgen en hier geen water meer putten. Vers 16. Jezus zei, ga uw man eens halen. Vers 17. Ik heb geen man, antwoordde de vrouw. Dat is waar, zei Jezus. Vers 18. U bent 5 keer getrouwd geweest en de man met wie u nu samenleeft is uw man niet. Mari kita berdoa saudara. Laten we even samen bidden, broeders en zusters. Bapa di dalam surga, Vader in de di hemel, dalam nama Tuhan Yesus Kristus. in de naam van Jezus Christus, Tuhan, Heer, pada waktu kami telah mendengar firman-Mu, als wij uw woord horen bahkan kami telah membaca firman-Mu, en we hebben uw woord gelezen, dalam roh-Mu yang kudus yang ada di dalam hati kami, dat de Heilige Geest die in ons harten yang zit tinggal di hati kami. en die in onze harten woont, Tuhan, Heer, Kau ubah segalanya Tuhan. u verandert alles, Heer. Walaupun hamba-Mu ini Bapa, Ook ondanks uw dienstknecht, ubah hati hamba-Mu verander de hart van uw dienstknecht, sehingga semuanya yang Kau ingini zodat alles wat u ook bukan verlangt, yang kami ingini Tuhan. is niet wat wij willen, Karena kami percaya want wij geloven. Engkau bisa mengubah wanita Samaritan ini U Tuhan. heeft het Samaritaanse vrouw veranderd. Engkau dapat juga mengubah kami Tuhan. U kan ons ook veranderen, Heer. Perubahan Verander ons. yang kami terima daripadamu Dat verandering dat wij van u krijgen, tidak berhenti tahun lalu, die zal niet stoppen vorig jaar, tetapi hari demi hari Engkau mengubah kami. maar dag in dag uit zal u ons gaan veranderen. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Terpujilah namamu. Groot is uw naam. Dalam nama Tuhan Yesus, In de naam van Jezus. kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. We hebben gebeden en gedaan. Yang percaya katakan sama-sama amin. Degene die gelooft, die zeggen samen. Amen. Kalau kita lihat tadi ayat yang 1 dan yang kedua, Tuhan Yesus menghindari dari segala konflik. Als we dus vers 1 en vers 2 gingen kijken, Jezus die verlaat de plek waar de conflicten zijn. Karena Tuhan Yesus tahu orang Farisi itu tidak tulus. Want de Heer Jezus weet dat de Farizeeërs dus niet eerlijk zijn. Mereka tertarik bukan kepada kebenaran,
Zij zijn dus niet op de waarheid af. tetapi pada perbandingan dan persaingan rohani. Maar ze gaan dus alles vergelijken. Yesus tidak meladeni perdebatan yang sia-sia itu. Jezus verlaat dus alle debat wat met de fariseer zijn. Melainkan memilih melanjutkan misi yang lebih besar. Maar hij heeft dus voor een grotere missie gekozen en heeft hun dus verlaten. Waktu dia datang dari surga ke dunia ini, Toen hij dus uit de hemel naar de aarde kwam, hanya satu tujuannya, alleen maar met één doel, untuk menyelamatkan ciptaan. om zijn schepsels te redden. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Dia datang dari surga ke bumi ini Hij is van de hemel naar de aarde untuk gekomen, hanya untuk menyelamatkan kita alleen maar om ons te redden. dari dosa-dosa, Van al onze zonden, karena dosa upahnya adalah maut. want het gevolg van de zonde is dood. Perempuan Samaria adalah simbol dari orang yang terpinggirkan secara sosial dan rohani. Deze Samaritaanse vrouw die beschrijft eigenlijk iemand die dus van de sociale wereld opzij werd geschoven. Yes. Dia seorang wanita. Di zaman itu perempuan jarang dilibatkan dalam percakapan teologi. Op dat moment een vrouw die wordt dus heel zelden in een theologische gesprek. Mungkin kita bertanya kenapa Wij vragen ons af waarom. perempuan Samaria ini diasingkan. Waarom werd ze dus opzij gezet, deze Samaritaanse vrouw? Kalau kita baca mengenai tentang bangsa Samaria, orang-orang Samaria, Als wij dus over deze Samaritaanse volk gaan lezen, dia pekerjaannya hanyalah mudah kawin. haar werk is alleen maar om makkelijk te gaan trouwen. Cari, saudara bisa googlen, kalau bisa baca juga di firman Tuhan. Jullie kunnen gaan Die googlen, Bijbel, ja, jullie kita. kunnen in de Bijbel gaan kijken, gaan lezen. Ya, dan itu dia disingkirkan. En daarom werd zij dus opzij gezet. Dan dia yang dibenci oleh orang Yahudi. En zij werd gehaat door de Joden. Dia memiliki masa lalu yang kelam. Zij heeft dus een hele donkere verleden. 5 suami. 5 mannen. Dan tinggal dengan pria yang bukan suaminya. En woont met een man die niet haar man is. Namun, Yesus secara sengaja menemui dia. Maar Jezus heeft dus bewust haar gekozen. Tuhan Yesus menunjukkan bahwa inti dari firman Injil dari firman Tuhan En Jezus wil laten zien dat de kern van zijn woord bukan hanya untuk orang-orang yang dianggap layak secara agama, het is niet alleen maar mensen die eigenlijk waardig zijn als een geloof, tetapi juga untuk mereka yang dianggap hina oleh dunia. maar ook hij kiest ook degenen die eigenlijk niet waardig zijn voor de wereld. Saudara-saudara, Broeders en zusters, kalau kita lihat perempuan ini dalam percakapannya als wij dus gaan kijken, het gesprek dengan Tuhan Yesus, van dit vrouw met de Heer sepertinya Jezus, perempuan ini tidak ada apa-apanya. het lijkt erop als deze vrouw helemaal niks heeft. Pekerjaannya hanya tiap hari mengambil air naik ke gunung. Haar werk is alleen maar iedere dag water halen Benar? naar de berg toe. Kalau kita Op de baca berg. dari firman ini. Als wij dus hier lezen. Tetapi Tuhan Yesus melihat lebih dalam lagi, saudara-saudara. Maar de Heer Jezus gaat dieper op in. Kita bicara dengan tentang 5 suami. We praten over 5 mannen. Ini bukan biasa-biasa, bukan angka 5. Het is niet alleen maar het getal 5. Tetapi Maar di dalam masalah itu, saudara-saudara, Tuhan melihat. maar in haar problemen ziet de Heer. Tuhan melihat bagaimana kisah kehidupannya. Hoe haar leven was. 5 suami dan yang sekarang bukan suamimu, berarti 6, saudara-saudara. 5 mannen heeft ze gehad en nu leeft ze met een man. Dat betekent 6 mannen. 5 pernikahan yang gagal. 5
huwelijken die dus Mislukt. Bukan yang begitu-begitu saja. het is niet zomaar. Mungkin apakah dia perempuan ini ada sesuatu yang disakiti, Misschien is ze dus, heeft ze ergens hartzeer. ada kekecewaan, Ze is teleurgesteld. ada pengkhianatan, Is er misschien, dihina zij werd dus gekleineerd verraad ya. of verraad. Mungkin juga Misschien ook. dia dilecehkan, Misschien werd ze ook niet beschouwd. Gekleineerd misbruik dan, of misbruikt. dilecehkan misbruik ya. Of misbruikt. Kita tidak tahu saudara-saudara. Dat weten wij niet, broers en Tetapi Tuhan zusters. Yesus tahu. Maar de Heer Jezus weet het. Perempuan yang disingkirkan, Dus deze vrouw die ze opzij gelegd werd. perempuan yang kekecewaannya begitu, Zij die zo teleurgesteld is. kepahitannya ada di dalam hatinya. Zo verbitterd is in haar hart. Tapi kalau kita baca Maar als wij lezen tentang perempuan wanita Samaria ini, over deze Samaritaanse vrouw. sepertinya tidak ada masalah. Het lijkt erop alsof ze helemaal geen problemen heeft. Tetapi Tuhan Yesus melihat masalah-masalah yang ada di dalam wanita ini. Maar de Heer Jezus ziet haar problemen. Dan saya percaya En ik geloof bahwa Tuhan Yesus sedang melihat juga masalah-masalah kita yang dat ada. de Heer Jezus ook Sampai onze sekarang. problemen ziet. Tot nu toe. Iblis sering sekali memakai kepahitan dan trauma untuk mengikat seseorang. De duivel die gebruikt heel vaak bitterheid om iemand, zeg maar, te vangen. Dia ikat saudara-saudara Je wordt dus gebonden door de duivel. supaya kita tidak percaya lagi kepada Tuhan. Zodat we dus God niet meer geloven. Supaya kita tidak percaya lagi dengan rancangan yang baik kepada kita. Zodat wij niet meer naar zijn mooie plan kunnen geloven. Karena dengan keadaan yang diperbuatnya atau yang dibuat oleh orang, Zodat de toestand die op dat moment is door iemand of door jezelf. perempuan itu diikat Deze vrouw werd gebonden dengan rasa kepahitan, in haar bitterheid. dengan rasa kekecewaan, In haar teleurstelling. dengan rasa penghinaan dari orang lain, En ook dat ze gekleineerd werd. rasa disingkirkan. Het gevoel dat je dus gewoon opzij wordt gelegd. Tetapi Tuhan Ya, melihat, ya. Tuhan mencari. Amin. Maar God zoekt. In Jesus' name. Tadi saya katakan bahwa Tuhan tidak mau berkumpul dengan konflik itu, dia cari karena dia ada misi. Ik heb zelf ook gezegd, de Heer wil niet daar blijven omdat Hij een andere missie heeft. Tetapi Yesus tidak menghakimi perempuan ini. Maar Jezus heeft deze vrouw niet veroordeeld. Dia membongkar luka-lukanya. Hij heeft dus al haar wonden, zeg maar, naar boven gedaan. Kenapa saya katakan dia membongkar luka-lukanya? Waarom zei ik dat? Waktu Tuhan Yesus katakan, pergilah dan datanglah lagi bawa suamimu. Toen hij zei van, ga naar huis en neem je man mee. Tetapi perempuan itu berkata kepada Tuhan Yesus Kristus, Maar die vrouw zei tegen hem, aku tidak mempunyai suami. ik heb geen man. Tuhan tahu, De Heer weet het. Tuhan tahu. De Heer weet het. Waktu Tuhan bertanya, datanglah bersama suamimu, Toen de Heer vroeg aan haar om haar man mee te nemen. perempuan itu katakan, saya tidak punya suami. De vrouw zei van, ik heb geen man. Disitulah Tuhan membongkar luka-luka dari si perempuan. En daar heeft de Heer dus al haar wonden, zeg maar, tevoorschijn gehaald. Tuhan Yesus dia membongkar luka-luka hatinya, Dus al wat ze dus meegemaakt heeft, bukan untuk mempermalukan wanita ini, niet om haar, zeg maar, te beschamen. tetapi Tuhan Yesus dan wanita ini mempermalukan iblis. Maar ze willen dus de duivel eigenlijk beschamen maken. Ja. Kenapa saudara-saudara? Waarom, broeders en zusters? Karena waktu itu perempuan katakan, I surrender. Toen ze zei, ik geef me over. Pada waktu dia katakan,
yang 5 ini bukan suamiku. Deze 5 mannen zijn niet mijn Dia man. sudah mengaku. Heeft zij dus eigenlijk Dan gezegd. dia sudah menelanjangi si setan. Dus heeft zij eigenlijk de duivel al helemaal uitgekleed. Kalau kita baca lagi saudara-saudara, Als we dus verder gaan lezen, broers en zusters, bagaimana perempuan ini dipakai oleh Tuhan. hoe deze vrouw door de Heer werd gebruikt. Tapi saya tidak ke sana. Maar ik ga daar niet naartoe. Yang saya mau tahu, yang saya mau ke khutbah saya, Maar mijn preek is bahwa Tuhan tidak pernah melupakan saudara dan saya. dat de Heer jullie en mij nooit zal vergeten. Masalah apapun, Welke probleem je ook, masalah apapun. welke probleem je Waktu ook hebt. saudara dikecilkan, Toen jullie dus kleineerd, dihina, genegeerd bahkan werden, saudara disingkirkan dari saudara, keluarga saudara, werden jullie opzij geschoven door jullie familie. dia tetap mencari saudara. Hij zoekt jullie verder. Dan ini yang saya katakan, kasih saya leave the mark on spread. Dia cari saudara, Hij zoekt karena jullie, dia tahu want hij weet, saudara sedang diikat. jullie zijn op dat moment Diikat dengan iblis. gebonden door de duivel. Karena dunia ini, Tuhan Yesus katakan pada waktu nanti saya pergi ke surga, Want de Heer zegt, als ik naar de hemel ga, setan akan menguasai dunia ini. de duivel zal over de wereld heersen. Tapi ingat, Maar denk aan, Jeremia 28 ayat yang 11, 29:11. Jeremia 29 vers 11. Rancanganku adalah rancangan kebaikan. Mijn plan is de beste. Rancanganku adalah rancangan kebaikan, Mijn plan is de beste. bukan rancangan kejahatan. Geen slechte plan. Itu yang selalu diikat dengan dia sama Tuhan Yesus. Is het wat de Heer Jezus Karena altijd dia zegt. punya misi. Want hij heeft een missie. Dia punya pekerjaan hanya memulihkan kita. Zijn werk is alleen maar om ons te herstellen. Kerjaannya dia hanya untuk mengasihi kita. Zijn werk is alleen maar om ons lief te hebben. Seorang wanita Samaria Deze Samaritaanse vrouw, yang penuh dengan kekecewaan, die vol van vernederingen is, verdriet kepahitan, en bitterheid. dengan penghinaan. En zij werd ook gekwetst. Kalau saya melihat seorang wanita ini, Als ik naar deze vrouw kijk, begitu dia standvast, zij was zo standvastig. setiap hari diambil air. Iedere dag ging ze water halen. Tuhan Yesus sudah melihat dari tahun ke tahun, saya rasa. Heer Jezus heeft haar van jaar in jaar uit al gezien. Begitu sampai sekarang Tuhan Yesus memperhatikan kita. Tot de dag van vandaag, Heer Jezus, let ook op ons. Firman-Nya waktu itu untuk perempuan Samaria. Het woord toen was voor deze Samaritaanse vrouw. Tapi firman Tuhan dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Maar het woord is van vroeger tot nu, tot in Dan eeuwigheid. akan terjadi kepada kita. En het zal ook gaan gebeuren in ons, voor ons. Pada waktu si perempuan wanita ini, dia bercerita dan menyerahkan dirinya kepada Tuhan Yesus. Toen deze Samaritaanse vrouw zichzelf aan Jezus gaf, Terjadi transformasi ilahi. gebeurde er een goddelijke transformatie. Dia yang dulu dipandang hina Zij die vroeger vernederd werd dan disembunyikan oleh masyarakat, en genegeerd werd door haar omgeving, dia menjadi saksi. zij werd dus getuige. Dan saksi yang pertama di Samaria, saudara-saudara. En dat was de eerste getuige in Samaria. Orang yang tidak diperlukan, Iemand die helemaal niet gebruikt werd. wanita yang dihina, Iemand die dus helemaal vernederd werd. wanita yang penuh dengan kekecewaan. Die vol van verdriet en verlegenheid zijn. Perempuan yang penuh kepahitan. Vol bitterheid. Tuhan balik. De Heer draait het om. Amin. That's our God. Ja, dat is onze God. That's our God. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me.
Karena kehidupan kita bukan kita punya, Tuhan punya. Ons leven is niet van onszelf, dat is van de Heer. Saya kalau berdoa sampai sekarang, saya bilang, Tuhan pakai saya terus dengan rencanamu. Als ik ga bidden, Heer, gebruik mij tot... Kadang-kadang di dalam kehidupan saya sendiri ini sudah segini juga. Af en toe in mijn leven heb ik het ook al... Mentok. Ja, heb ik ook al het punt bereikt. Tapi saya selalu nyanyi Tuhan. Maar ik blijf zingen, Heer. Saya selalu menyanyi untuk Tuhan. Ik ga altijd voor de Heer zingen. Karena saya lihat Want ik zie bagaimana seorang wanita Samaria bisa dipulihkan oleh Tuhan. Want ik zie hoe deze Samaritaanse vrouw dus hersteld werd door Bisa de Heer. dijadikan saksi. Die dus getuige kan Dan saya worden. percaya saudara dan saya bisa menjadi saksi Tuhan. En ik geloof dat jullie en ik zullen Kemana allemaal saudara pergi? getuigen mogen Saudara bisa zijn. menjadi saksi. Waar we ook naartoe gaan, we mogen voor hem Satu getuigen. yang saya belajar dari perempuan Samaria. Eén ding heb ik geleerd van deze Samaritaanse Saya vrouw. katakan tadi terbuka oleh Tuhan. Zij werd dus helemaal ontleed door de Heer. Saudara mau taruh di bawah kolong meja ini, Tuhan tahu, saudara. Als jullie dus onder de tafel iets weer gaan verstoppen, de Heer weet dat, broeders en zusters. Ketutupan oleh manusia biasa. Misschien dat een gewone mens dat niet ziet. Kita tertutup oleh manusia. Wij zijn gesloten voor Kita de tidak ander. bisa berbicara kepada teman-teman Wij kita. kunnen dat niet zeggen tegen onze Tapi vrienden. kita bicara dengan Tuhan. Maar we kunnen met de Heer gaan Kita praten. bicara dengan Tuhan. We kunnen met de Heer gaan Karena praten. Tuhan selalu mendatangi saudara. Want de Heer komt altijd naar jullie toe. Bukan engkau yang memilih aku, tetapi aku yang memilih engkau. Jullie hebben mij niet gekozen, maar ik heb jullie gekozen. Jelas orang Samaria ini. Het is duidelijk van deze Samaritaanse Dia vrouw. tidak mencari Tuhan. Zij heeft de Heer niet gezocht. Apa yang dicari oleh perempuan ini? Wat heeft zij gezocht? Sumur. Een put. Setiap hari dia datang ke sumur untuk mencari air. Iedere dag gaan ze naar de put toe om water te Tuhan zoeken. Yesus katakan begini. De Heer Jezus zegt, Pada waktu engkau meminum dari air ini, engkau akan haus lagi. als u van dit water drinkt, zult u verder dorstig zijn. Tapi pada waktu engkau minum daripada airku, Maar als je van mijn water gaat engkau tidak akan drinken, haus lagi. zul je dus geen dorst Bahkan hebben. menjadi mata air yang keluar dengan air yang jernih, saudara-saudara. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Saya melihat bagaimana saksi dari Yesus waktu dia hidup di sini. Ik heb gezien hoe de getuigen van Jezus hier geleefd Bagaimana hebben. dia pakai David. Hoe hij David heeft gebruikt. Saudara, Tuhan bisa pakai saudara. Broeders en zusters, de Heer kan jullie allemaal gebruiken. Siapa yang mau dipakai oleh saudara? En wie wil gebruikt worden door de Heer? Gak usah jauh-jauh, saudara-saudara. Je hoeft niet te ver. Pergi ke Yudea, Yerusalem, Je hoeft niet naar Samaria. Judea te gaan, naar Jeruzalem te gaan. Samping Kijk naast jou. anak-anakmu kah, saudaramu kah, Je kinderen misschien, je familie, dari keluarga, saudara. ja, je gezin. Karena saya percaya Want ik geloof, waktu kita berjalan dengan Tuhan, als wij dus met de Heer gaan lopen, seisi rumahmu akan diselamatkan. het hele huis zal dus gered worden. Kelihatannya belum, Het ziet er nou uit dat het nog niet zo tetapi is, rancangannya dia tahu rancangannya. maar zijn plan is er. Dia pasti pakai Hij zal keluargamu. zeker gebruiken, jouw gezin. Dia selamatkan keluargamu. Hij zal jullie gezin toch gaan redden. Tapi kita yang di atas sebagai orang tua, Maar wij die boven staan als ouders, biar kita tetap berjalan bersama Tuhan. dat we dus verder met de Heer Sehingga gaan wandelen. keturunan-keturunan kita terus mengikuti Tuhan. Zoals de volgende generatie allemaal de Heer wil Apalagi gaan kita hidup volgen. di zaman sekarang Vooral in deze yang penuh nieuwe dengan tijd. kejahatan, Vol met slechte dingen. intimidasi-intimidasi yang selalu masuk di dalam pikiran kita. Zoveel intimidatie die in onze gedachten inkomen. Saudara diserang dengan pikiran saudara. Jullie worden dus allemaal aangevallen door je eigen gedachten. Dengan keadaan zaman ini, In deze situatie van de wereld. diperlihatkan dengan di televisi, media-media, Het wordt op de televisie laten zien, in alle media's ook. bunuh-membunuh. Dat mensen elkaar dood gaan steken. Tetapi puji Tuhan, Maar prijs de Heer. kita anak-anak Tuhan Wij zijn de kinderen van de yang Heer. tetap berdoa kepada Tuhan. Wij blijven bidden naar de Karena Heer. kita tahu Want wij weten, Dia kontrol dunia ini. Hij controleert Dia de wereld. mengontrol kehidupan saudara dan Hij saya. controleert op jullie leven en mijn leven. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Terakhir, Laatste. pelajaran bagi kita Een les
voor ons. Pertama, Eerste, jangan terintimidasi dengan pikiran saudara je moet niet door je eigen gedachten geïntimideerd worden. bahwa latar belakang dalam kehidupan kita Dat je verleden yang tidak bisa dipakai dengan Tuhan. niet gebruikt kan worden door de Heer. Jadi pertama, latar belakang tidak membatalkan rencana Tuhan. Dus jouw verleden, dat is dus niet iets wat de Heer in jou... Amen. De grond van de Heer. Jouw verleden is eigenlijk dus verleden tijd. Punt uit. Latar belakang tidak membatalkan rencana Tuhan. Achtergrond annuleert de plannen van God niet. Amen. Amin. Amen. Yang kedua, Punt 2. ikatan iblis Dus de gebondenheid met de duivel, bisa dipatahkan oleh firman Tuhan. die kan gebroken worden door het woord van de Heer. Amin. Amen. Jadi jangan pikir masa belakang lagi. Kijk niet naar je verleden. Ingat wanita Samaria ini, perempuan Samaria. Denk aan deze Samaritaanse vrouw. Kalau kita lihat latar belakangnya, saudara, Als we haar verleden gaan kijken, broers en itu zusters, zaman dulu, dat was vroeger. tahun 1993. In het jaar 1993. Latar belakang saya nggak lebih kacau dari perempuan itu. Mijn verleden was nog erger dan deze vrouw. Nee, tidak. Oh, het was niet zo erg als deze vrouw. Ya, kawin 5 suami, perempuan 5 enggak saya. Nee, ik ben niet met 5 vrouwen getrouwd. Nee. Drugs, penipu, pemain judi, Ik heb gegokt, ik heb drugs gebruikt. penipu. Ik heb dus, Leugenaar. ik was een huigelaar, ik was een leugenaar, ja. Saya diikat, Ik was gebonden. tetapi Tuhan balik. Maar de Heer heeft mij Tuhan veranderd. pakai jadi saksi. De Heer heeft mij gebruikt als een getuige. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Jadi jangan lihat latar belakang kita. Kijk niet naar je verleden. Tuhan pakai, saudara-saudara. De Heer zal jullie allemaal gebruiken. Justru saudara bisa cerita tentang latar belakang saudara. Het is zelfs zo dat jullie kunnen gaan vertellen wat jullie allemaal meegemaakt Dulu gua hebben. penjudi, Vroeger heb ik gegokt. dulu gua penipu, Ik heb, vroeger was een huigelaar. dulu gua selalu vernederd orang lain. Ik heb mensen vernederd. Ik, Mensen, ja. de rest mag stiekem. Ja. Mag stiekem. Ik en de rest mag stikken, ja. Ya, cuman pikirin saya sendiri sama keluarga saya. Ik denk alleen maar aan mezelf en aan mijn Padahal gezin. keluarga saya kacau waktu itu. Saya yang kacau, bukan keluarga saya. Terwijl er op dat moment ook helemaal niet goed was met mij. Jadi jangan pikir latar belakang. Dus Tuhan kijk bisa niet pakai. achterom. Kijk niet naar je verleden. Yang penting surrender. I surrender all. Geef je over aan de Heer. Yang ketiga, Punt 3. saya katakan tadi, Tuhan mencari orang yang mau terbuka. De Heer zoekt mensen die open zijn. Artinya terbuka, saudara-saudara. Betekenis van open Kita zijn. nggak usah umpet-umpet lagi, Tuhan yang menciptakan kita. Tuhan tahu semua segalanya. We hoeven ons niet meer te gaan verstoppen. De Heer heeft ons geschapen. Hij weet alles over ons. Kadang-kadang kita udah tahu masalah apa segala, apalagi kalau salah, mau ngumpet di belakang masalah kebanyakan. Af en toe hebben we een probleem en dan willen we achter onze problemen gaan verstoppen. Tetapi pada waktu kita terbuka kepada Tuhan, Maar als we open zijn voor de Heer, kita datang kepada Tuhan, kita tutup pintu ya saudara-saudara, di firman Tuhan katakannya tuh, masuk ke kamar, tutup pintu. we gaan naar onze Heer toe en sluiten een kamerdeur en zegt, Kalau bisa nyembah dulu, penyembahan itu yang paling, we gaan Hem eerst aanbidden. ya untuk saya saudara-saudara. Voor mij vooral. Saya cuma bilang, engkau sungguh baik, engkau sungguh baik, walaupun false. U bent goed, Heer. U bent Tetapi goed. di kuping Tuhan nggak pernah false, saudara-saudara. Maar de woorden van de Heer is er nooit vals. Pada waktu kita datang terbuka kepada Tuhan, Tuhan nggak pernah false dengan kita, saudara-saudara. Maar als we dus open zijn voor de Heer is nooit iets vals. Mungkin kalau istri saya mendengar, Pak, wat ben je aan het doen? Suara-suara tidak karuan. Misschien dat mevrouw zei van, jouw stem lijkt op niks. Ya, false, links rechts false. Klinkt vals. Wah, Ja. di kuping Tuhan, saudara-saudara. Tuhan berlaku, ini anakku, ini anakku. Hij
Hij zegt van dit is mijn kind. Terbuka saudara-saudara ya. Open. Jangan kayak mentang-mentang kita udah tiap minggu ke gereja, oh kita sempurna. No. Niet dat je zegt, je gaat iedere week naar de kerk en je bent volmaakt. Nee. Tuhan mencari hati yang terbuka. God zoekt harten die open zijn. Yang keempat, Punt 4. setiap orang, Ieder persoon of ieder mens, bahkan yang hancur sekalipun, zelfs degene die ook helemaal kapot is, ya. Sekalipun hancur kehidupannya, ondanks dat zijn leven helemaal vernield is, soal wanita perempuan Samaria ini zoals deze Samaritaanse vrouw, bisa menjadi saksi yang kuat. die kan een hele sterke getuige worden. Catat nih saudara-saudara. Dat Pertama, moeten jullie opschrijven, broers en latar zusters. belakang tidak membatalkan rencana Tuhan. Punt 1. Dus jouw verleden, die zal dus de plannen van de Heer verder doen verlopen. Ikatan iblis bisa dipatahkan oleh firman Tuhan. Dus de gebondenheid van de duivel, die kan de Heer dus verbreken. Yang ketiga, Tuhan mencari hati yang terbuka. En punt 3. De Heer zoekt harten die open zijn voor hem. Yang keempat, setiap orang bahkan yang hancur keadaannya, Degene die ook helemaal vertwijfeld of kapot zijn, bisa dipakai sama Tuhan, bisa menjadi die kan de saksi. Heer ook gebruiken als zijn getuige. Yang kelima, Punt 5. ingat firman Tuhan. Denk aan zijn woord. Kisah para Rasul 1 ayat 8. In Handelingen 1 vers 8. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atasmu, dan kamu akan menjadi saksiku Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung dunia. Handelingen 1 vers 8. Maar jullie zullen kracht ontvangen als de Heilige Geest over jullie komt. En jullie zullen mijn getuigen zijn in Jeruzalem en in heel Judea en Samaria en tot aan het uiteinde van de aarde. Dulu Roh Kudus Vroeger de Heilige Geest, di zamannya Perjanjian Lama, in de tijd van het Oude Testament, Roh Kudus itu hinggap. de Heilige Geest die komt, Hinggap, hoe zeg je hinggap? Nou, daalde neer. ja, daalde neer, Ya, betul? gaat neerdalen. De Oude Heilige Geest Testament. daalt in het Oude Testament. Tetapi di Nieuwe Testament, Maar in het Nieuwe Testament, Roh Kudus de Heilige Geest, masuk di hati saudara die gaat dan tinggal di hati saudara. en blijft in jullie harten. Amin saudara-saudara. Amen, broeders en Dan saudara zusters. percaya Jullie geloven dat. bahwa tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun atasmu. Jullie zullen kracht ontvangen als de Heilige Geest over jullie Dia sudah komt. turun belum? Is die dan nog neergedaald? Dia sudah ada di dalam hati saudara belum? Is die in jullie harten? Berarti saudara sudah mempunyai kuasa. Je hebt dus kracht gekregen. Kadang-kadang kita orang Kristen pikir, oh aku belum punya kuasa. Saudara sudah ada kuasa. Soms zijn wij christenen, we denken we hebben het macht nog. Persoalannya accepteer jullie wel of niet? Gaat het? Het probleem is, heb je dat geaccepteerd? Ja of Dan nee? saya percaya En saudara, ik geloof, broeders en zusters. setiap saudara-saudara yang ada di sini, Iedereen die hier is, pada waktu saudara merenungkan firman Tuhan, als jullie het woord gaan overpeinzen, doa-doa saudara yang 20 tahun yang lalu akan terlihat sekarang. alle gebeden van 20 jaar geleden ook, dat kan je nu ook. Saudara akan menuai. We zullen gaan oogsten. Lihat doorbrakan akan terjadi. Doorbraken zullen gaan gebeuren. Karena Tuhan kita memperhatikan kita. Want de Heer die let op ons. Dia tidak begitu mendiamkan saudara saja. Hij zal jullie niet zomaar laten. Tetapi Tuhan katakan berpegang teguh. Maar hij zegt van, houd mijn, Berpegang teguh houd atas vast. firman-Nya. Houd mijn woorden Dan vast. kuasa itu yang diberikan kepada saudara dan saya En de macht die aan jullie en aan mij bukan gegeven werd, untuk kepentingan saudara, dat is niet alleen tetapi maar voor untuk jullie. memuliakan Yesus Kristus Tuhan. Haleluya. Mari saya undang ke worshiper maju ke depan. Haleluya Tuhan. Sebelum saya serahkan mikrofon ini kepada Sherry Tuhan, Voordat ik dus verder ga. hamba-Mu mau berdoa. Oh,
die dienstknecht weer gaan bidden. Karena kami percaya Want wij geloven di mana mujizat terjadi kepada wanita Samaria ini. dat deze wonder is gebeurd aan deze Samaritaanse vrouw. Dan itulah yang disediakan bagi kami. En dat is wat de Heer voor ons Mujizat demi mujizat. voorbereidt voor ons. Wonderen na wonderen. Kami percaya Tuhan. Wij geloven, Heer, Dan hari ini dat vandaag firman yang kami dengar Tuhan, het woord die wij gehoord hebben, kami percaya akan terjadi dalam kehidupan kami Tuhan. wij geloven dat dat zal gebeuren in ons leven, Heer. Kadangkala Omdat soms pikiran kami bahwa kami tidak diperlukan, af en toe denken wij dat er niet nodig zijn. kami dihina, Wij worden dus gekleineerd. kami dipinggirkan. Wij worden opzij gelegd. Tetapi engkau melihat semuanya, bahkan engkau datang Maar dat heeft u allemaal gezien. U untuk komt memulihkan zelf kehidupan kami Tuhan. om ons leven weer te gaan Itu herstellen. kami datang kepadamu En Tuhan. daarom komen we naar u toe, Heer. Kami datang kepadamu Bapa, Wij komen naar u toe, karena Heer. engkau mengetahui segalanya. Want u weet alles. Engkau mengetahui beban-beban di dalam kehidupan kami ini Tuhan. U weet al onze problemen in ons leven, Heer. You can use anything, Lord. You can use me. You can use anything, Lord. You can use me. Yes, Lord. Touch my heart, Lord. Speak to me. Speak to me, Lord. You can use anything, Lord. You can use me. Oh, you can use anything, Lord. You can use me. You can use anything, Lord. You can use me. Take my heart, Lord, take my feet. Touch my heart, Lord, speak to me. Yes. Mari kita berdiri saudara-saudara. Kita naikkan pujian ini. Wij gaan dit lied zingen. You can use me, Lord. You can use me. You can use anything, Lord. You can use me. Take my heart, Lord. Take my feet. Touch my heart, Lord. Speak to me. Yes, Lord. You can use anything, Lord. One more time, let me sing. You can use me, Lord. You can use anything, Lord. You can use me. Oh, oh. You can use anything, Lord. You can use me. Take my heart, Lord. Take my feet. Touch my heart, Lord. Speak to me. You can use anything, Lord. You can use me. One more time, singing to Jesus. You can use anything, Lord. You can use. You can use me, Lord. You can use anything, Lord. You can use me. Take my hands, Lord. Take my feet. Touch my heart, Lord. Speak to me. If you can use anything, Lord, you can use. One more time, sing. Saudara-saudara telah mendengar firman itu. Mungkin ada di dalam pikiran saudara. Misschien is er in jullie Apakah gedachten Tuhan mau pakai saya of de Heer mij weer dalam gebruikt kehidupan saya ini? met mijn leven. Begitu banyak saya melakukan Ik kesalahan-kesalahan. heb zoveel fouten gemaakt in mijn leven. Begitu banyak saya menyakiti orang-orang. Ik heb mensen geschrikt. Begitu banyak saya menipu orang-orang. Ik heb dus mensen ook verlacht. Kami membohongi terus Tuhan. Wij vragen u. Tetapi firman pagi hari ini Maar het woord van God Tuhan mengetahui semuanya kerinduanmu. weet alles wat u Jangan gedaan bimbang kata Tuhan. hebt. Tuhan mau pakai engkau. De Heer wil jullie allemaal Jangan gebruiken. pikir latar belakang lagi Kijk niet naar achteren. bahwa Tuhan Dat de Heer, yang menciptakan engkau de Heer heeft ons tidak mau
tevredenheid. Biarlah kita berserah kepada Tuhan. Laten we dus naar de Heer toe gaan. Saudara-saudara yang mau dipakai oleh Tuhan, Degenen die door de Heer gebruikt willen worden, handen opheffen. engkau akan melihat Jullie zullen gaan bagaimana zien Tuhan bekerja dalam kehidupanmu, hoe de Heer in je leven zal gaan. In je gezinnen, pekerjaanmu. op je werk, Engkau akan melihat semuanya. Bahkan pelayananmu, zelfs in je bediening. engkau akan melihat Jullie zullen zien apa yang tidak pernah ada di matamu. dat jullie nooit kunnen Apa yang verwachten. tidak ada pernah ada di dalam hatimu. Dat het nooit in jullie harten zijn. Bahkan yang tidak ada di dalam pikiranmu. Zelfs in jullie gedachten. Itu semuanya Tuhan berikan. Dat alles geeft de Heer. Pada waktu kita terbuka dan mau dipakai oleh Tuhan, Als wij dus gebruikt willen worden naar mari de kita Heer. angkat Laat onze tangan handen saudara. opheffen. Heb je handen op als jullie de Heer gebruikt willen worden. Karena kehidupan ini Want dit leven hanya untuk Tuhan. is alleen maar voor de Heer. Kalau kehidupan hanya untuk kita tidak ada artinya. Om te leven alleen maar voor ons is, heeft het Ja. geen Bahwa kita sudah diselamatkan. dat wij dus gered zijn. Kita sudah diselamatkan. Wij zijn gered. Dari keselamatan itu kalau kita tidak pelihara, En deze redding, als wij dus niet gaan dia akan koesteren, lenyap. zal die dus Tapi verdwijnen. saya percaya keselamatan yang ada pada kita yang selalu merenungkan firman Tuhan, Maar ik weet dat deze redding die in ons is, biarlah kita menjadi saksi Tuhan dat wij dus getuigen mogen worden van onze Heer. yang Tuhan mau pakai secara keinginannya Dia. De Heer wil jullie gebruiken volgens zijn plan. Biarlah pagi ini Tuhan pakai kita lebih lagi. Heer, deze ochtend gebruik ons meer en Kita bukan orang-orang yang biasa, wij zijn niet gewone bukan mensen. orang-orang agamawi, We zijn dus niet gewone, tetapi pengikut-pengikut wij zijn Yesus. de volgers van Jezus. Tuhan, Heer, Kau melihat setiap tangan yang mengangkat kepadamu u ziet Tuhan. alle handen dus die geheven zijn. Kami mengangkat tangan kami Wij heffen onze handen op, Heer. karena kami tahu Want wij weten, bahwa Engkau telah menyelamatkan kami. u heeft ons gered. Dan itu kami katakan kepadamu, En Bapa, daarom zeggen we naar u toe, pakai kami Tuhan. gebruik ons. Pakai kami lebih lagi Gebruik ons nog sesuai meer. dengan rancangan-Mu Tuhan. Volgens uw plan. Biarlah agenda-agenda yang ada di dalam pikiran kami, Met alle agenda's in onze gedachten. Kau lepaskan ikatan-ikatan semua agenda yang bukan agenda daripadamu Tuhan. Alle agenda's die niet van u zijn, die laat u dus los. Biar kami terus mengikuti Engkau. Dat wij dus verder u gaan Biar kami volgen. terus di jalan-Mu Tuhan. Dat wij altijd op uw weg zijn. Sehingga kami dapat memenangkan jiwa untuk Engkau Bapa. Zodat wij dus andere zielen kunnen Terima gaan kasih winnen. Tuhan Yesus Dank u Kristus. wel, Heer Jezus. Terpujilah namamu. Wat is uw naam? Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Halleluja. God is goed, amen. God is good. God is good. And all the time. God is good. Halleluja. Wat een geweldige God dienen wij, dat wij een getuigenis voor hem mogen zijn, amen. Amen. Wat er ook gebeurt in ons leven, wat we ook hebben gedaan, onze God is altijd met ons en gebruikt ons altijd. Dat we dan ook besef mogen zijn dat we gebruikt worden, zeker voor de jongere generatie, dat ze hoe dan ook naar ons opkijken en dingen zien. En misschien dingen die wij niet goed doen, dat ze dat kunnen verbeteren, amen. Dat God ons mag gebruiken, amen. Voordat we deze dienst gaan sluiten, wil ik nog in gebed gaan. Dank u wel, Abba Vader, voor onze voorganger, o Heer, die het woord heeft gegeven, Heer. Dat het woord echt geplant mag worden in ons hart. Dat we mogen weten dat we waardevol zijn, wat we ook hebben gedaan, waar we ook doorheen gaan, o Heer. Dat u ons altijd zal gebruiken, o Heer. Dat u zoveel van ons houdt, o Heer. Heer, we bidden voor onze voorganger die dit woord heeft gegeven. Dek hem onder uw kostbaar, dierbaar bloed, o Heer. Hem en zijn vrouw, zijn familie, zijn gezin. Ik dank u wel, Abba Vader, dat uw gunst op hen is, zo, Abba Vader. Heer, dat ze mogen getuigen over uw goedheid. Getuigen over uw genade, uw glorie, o Heer Jezus. Heer, ik bid voor goede gezondheid, o Abba Vader. Dat ze veilig mogen zijn, waar ze ook gaan, waar ze ook staan, o Abba Vader. Ik dank u wel, Heer, voor nog meer wijsheid, inzicht en kennis, o Heer Jezus. Heer, dat zij als voorgangers ons mogen leiden, Heer. En dat ze altijd naar u zullen luisteren. Dat ze geduldig mogen zijn naar uw woord. Dat ze een visioen mogen hebben, o Heer. Dat they may obey you, o Lord. Ik dank u wel voor, o Abba Vader. U bent goed, Heer. In Jezus' naam. Amen. Halleluja. Ik heb nog een aantal mededelingen voordat we deze dienst gaan sluiten. De dienst van volgende week is zondag 1 juni en begint weer om 10 uur hier op deze plaats.
Ook hebben we de zondag daarop, dus over 2 weken, op 8 juni, zal er na de dienst een doopdienst zijn. En deze zal om 1 uur starten. En de plaats is het zwembad De Lokhorst in Sliedrecht. Voor ieder die zich geroepen voelt om zich te laten dopen, of misschien kent u iemand die zich graag zou willen dopen, dan is dit natuurlijk een buitengewone gelegenheid om u aan te melden. Iedereen is natuurlijk welkom. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde dat we dat mogen gaan vieren. Amen. Ook hebben we zaterdag 7 juni vasten en gebed. Om 11 uur in de ochtend is dat. Plaats is in de Zuidhovenkerk. En voor de werkers wil ik jullie vragen om 12:30 te verzamelen om even een vergadering bij te wonen met elkaar. Yes, ja, dan wil ik gaan afsluiten. Mari kita berdiri saudara. Kita ingat pujian. Laten we samen allemaal opstaan, broeders en zusters. Gaan we dit lied zingen? How great is our God. Sing with me. How great is our God. And all is sing. How great is our God. How great is our God. Sing with me. How great is our God. All we sing. How great, how great is our God. Jesus' name. Jesus' name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing to you. And my heart will sing
kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk hadirat-Mu di tempat ini. voor uw aanwezigheid Bahkan hier. Roh-Mu yang telah membimbing kami dalam De pujian Heilige dan Geest penyembahan. die ons geleid heeft in Bahkan onze Yesus hart, Kristus en de Heer Jezus melalui Christus. firman-Mu Tuhan, Uw woord, kami Heer, terus dibangkitkan, dat het verder vermaakt kami wordt. terus dikuatkan oleh En firman-Mu wordt Tuhan. verder versterkt door uw woord. Tidak ada yang dapat membatalkan rancangan-Mu kepada kami Tuhan. Wat uw plan niet kan verwezenlijken. Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Itu kami mengangkat tangan kami. Daarom heffen we onze beide Sebelum kami handen terima op, berkat daripada-Mu Tuhan. voordat we uw zegen gaan ontvangen, Heer. Kami berdoa untuk teman-teman kami yang sakit, We bidden voor onze vrienden die ziek zijn, yang tidak dapat datang pada pagi hari ini Tuhan. vanochtend niet kunnen komen. Tuhan berkati, Heer, u zegene. bahkan yang sakit Tuhan sembuhkan. Degenen die ziek zijn, maakt u Berikan gezond. kekuatan Tuhan. U met uw kracht. Karena kami percaya Want wij geloven. doa orang benar besar kuasanya. Gered van iemand die Bahkan is. kami berdoa untuk teman-teman kami yang telah dibaptis Bapa. Ook bidden voor onze vrienden die al gedoopt zijn. Bahkan mereka yang tidak pernah datang ke gereja lagi Bapa. Ook degenen die nooit meer naar de kerk komen. Dan itu kami meminta dengan hormat kepadamu En Tuhan. daarom vragen we u, Heer, Biarlah Roh-Mu yang kudus dat de Heilige yang Geest mendatangi mereka, naar hun yang menegur mereka zouden dus dalam mimpi mereka, in hun dalam pekerjaan mereka, bahkan dalam usaha mereka Tuhan. Tidak ada yang mustahil Er bagimu. is niks onmogelijk voor u. Bahkan mereka yang pergi ke gereja tempat lain Tuhan, En degenen die naar een yang andere sudah kerk dibaptis is, di gereja ini Tuhan, die gedoopt zijn in deze kerk hier. terus Engkau pakai dalam pelayanan mereka. U gebruikt hen verder in de wereld. Kemana mereka pergi, Waar ze ook naartoe gaan. di mana mereka berada, Waar ze ook zijn. Tuhan pakai mereka. Heer, u gebruikt. Seperti Engkau memakai wanita perempuan Samaria ini Tuhan. Net als u deze Samaritaanse vrouw gebruikt. Bahkan hamba-Mu berdoa, Uw dienstknecht bent terima kasih Dank u untuk wel. persembahan kasih Voor alle zegeningen dari jemaat ini Tuhan. van onze gemeente. Bahkan perpuluhan-perpuluhan yang telah diberikan melalui bank Tuhan. En ook alle tienden die via de bank is gestort. Bapakku yang di surga mencukupi segala keperluan mereka Vader in de hemel, die zou hun allemaal verzorgen. menurut kekayaan dan kemuliaan Yesus Kristus Tuhan. Rijkdom en Dan kami percaya Heer Jezus. kehidupan mereka lain daripada orang-orang yang tidak menyembah anders Engkau Tuhan. zijn dan degene die dus u niet Bahkan Engkau aanbidden. memisahkan setiap jalan mereka Tuhan. U zou hun weg gaan openen. Jalan mereka tetap di jalan kebaikan-Mu Hun wegen zullen sampai altijd Tuhan naar Yesus u Kristus tot datang. de Heer Jezus komt. Kami mengangkat tangan kami sekarang Tuhan. Wij heffen onze Kami mau handen menerima op. berkat daripada-Mu. We willen uw zegening ontvangen. Berkat Abraham, De zegen van Abraham. berkat Ishak, De zegen van Isaac. berkat Yakub, De zegen van Jacob. sampai sekarang, Tot de dag sampai van kami vandaag. hidup, sampai Tuhan Yesus datang kembali. Totdat de Heer Jezus komt. Kami terima Wij ontvangen dat. di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen dus uw huwelijk in de naam van Jezus Diberkatilah Christus. anak-anakmu dan cucumu, bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, kleinkinderen en uw schoonkinderen in de naam van Jezus Diberkatilah Christus. pekerjaanmu, Zegen dus uw werk. diberkatilah usahamu, Zegen dus uw business. bahkan diberkatilah pelayananmu, Zegen dus uw kekuatanmu. kracht. Tuhan memberikan hikmat De Heer zal u wijsheid geven. yang bertambah-tambah. Die dus vermenigvuldigd wordt. Terima kasih Tuhan. Dank u wel. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Amen.